Goeiedag iedereen en welkom hier te Hengstdijk aan Camping de Vogel. Nu volgt een korte fietsroute, meer bepaald van deze locatie naar Kloosterzande, het Marijkeplein. Veel plezier met de beelden. Dus hier moet je naar rechts, want rechtdoor enkel voor de voertuigen. Hier een mooi voorbeeld, gebruik de fiets. Ik zeg het is goed voor de gezondheid. En het zijn prachtige fietsroutes hier, vele polderwegen.
Dus ik kom terug op dezelfde baan voor de voertuigen met de fiets via Hengsdijk. Maar bon, het is bijzonder aangenaam die routes. Welkom in Kloosterzande. Dus ja, vroeger waren gemiddeld 2000 inwoners, met natuurlijk Hengsdijk ertussen. Hier iets groter, komt wel aan 3000 bewoners. Kijk, en dergelijke straten hebben ook een bijzonder goede inrichting, fietspad aan beide kanten. Dus komt het verkeer in beide richtingen, moeten ze wel even afremmen. Dus dat is wel bijzonder goed. Je ziet dat ook in de Tivoliweg in Hulst.
de vernieuwde locaties, dergelijke inrichting. Ik moet vandaag niet ver zijn aan het Marijkeplein, maar met die video wil ik wel nog even tonen van het is van belang de fiets te gebruiken. Het is interessant ook voor korte afstanden, je bent in beweging, het is toch wel van belang iedere dag wat te fietsen. Ja, het is even een kort filmpje, dus locatie Camping de Vogel. Dus Hengstdijk naar Kloosterzande, bestemming Marijkeplein. Zo, dat was het even, beste mensen. Tot de volgende keer.